De politie heeft al een hele poos waarschuwend gehandeld tegen mensen die de avondklok overtreden. Echter gaat er nu anders opgetreden worden. Dit haalde minister Kenneth Amoxie van Justitie en Politie afgelopen woensdag aan voor aanvang van de raadsvergadering. Het optreden van de politie in de afgelopen tijd hangt volgens hem niet af van demotivatie, maar van de tools die beschikbaar waren en de situatie waarin het land zich bevond. De bewindsman wijst erop dat de politie nu anders zal optreden, omdat Suriname zich nu op een ander niveau bevindt voor wat betreft de COVID-19 besmettingen. We hebben de samenwerking, de medewerking gevraagd van de samenleving. Maar het wordt nu echt serieus. Weet je, en nogmaals gaan we de samenwerking vragen, medewerking vragen. Maar we moeten nu concrete maatregelen treffen en we gaan mensen moeten treffen. Zij die zich niet houden aan de regels, het samenscholingsverbond, overtreden van de lockdown periode. Dus al die zaken gaat de politie nu wel echt wel aanpakken. Hou me even ten goede. De wet is al aangenomen en afgekondigd. We zijn nu bezig, afgestemd op de wet. Wordt er gewerkt aan de boetelijst. Er wordt gewerkt aan de boetelijst. Het is nog niet af. Het is aan de bedragen van 10.000 SM. Nee. Dat is bestuurlijke boete. Het is af. Okay. Maar natuurlijk moet je het publiceren en dergelijke. Verder haalde minister Amoxie aan dat de wet uitzonderlijke toestand is aangenomen en afgekondigd. De toepassing daarvan zal nu dan ook plaatsvinden. De Justpol-minister wijst erop dat overtreders van deze wet die een bekeuring krijgen, dit als een dagvaarding moeten zien om voor de rechter te verschijnen. En je wordt dan veroordeeld om een boete te betalen. En als je die boete niet betaalt, niet wil betalen, niet kan betalen, ga je ongehouden worden. Want dan ga je misschien 2 weken, misschien 3 weken, een maand, 6 tot ten hoogste 6 maanden kunnen zitten. Maar één klacht was dat er niet genoeg ruimte was bijvoorbeeld om mensen bijvoorbeeld aan te houden en in verzekering te stellen. Er is wel ruimte, we werken aan die dingen. Ik bedoel van je moet de wet uitvoeren. Er zijn mogelijkheden om mensen in te sluiten. Ja. Dus de gemeenschap moet er niet van uitgaan van ja, van er is niet genoeg capaciteit en zo. Dus. Minister Kenneth Amoxie van Justitie en Politie. Onze nieuwsdienst sprak hem afgelopen woensdag voor aanvang van de vergadering van de Raad van Ministers.